Kijk, daar heb je Eline. Ze is net begonnen aan haar nieuwe studie in Maastricht. Hard werken op de Unie en natuurlijk volop genieten van het studentenleven. Maar op vrijdagmiddag haast ze zich naar het station. Snel met de trein naar huis, want vanavond repeteert ze met Harmonie Sint Cecilia. Tijdens de repetitie hoort ze over solistenconcoursen. Dat klinkt interessant. Eline wil dolgraag podiumervaring opdoen. Vooral omdat de finale jonge solisten haar aanspreekt. Zeker nu haar vereniging deelneemt aan de concertconcoursen. Ze vraagt haar vader Theo om hulp. Hij is secretaris van de vereniging en hij vertelt haar over de LBM. LBM staat voor Limburgse Bond van Muziekgezelschappen. Het is een overkoepelende vereniging waarbij meer dan 270 harmonieën, fanfares en brassbands uit de provincie Limburg zijn aangesloten. De LBM helpt verenigingen met vragen over subsidies, het inzetten van een verenigingscoach of de digitale ledenadministratie. Ook muzikanten kunnen terecht bij de LBM om een HAVA-examen te halen of om als dirigent mee te doen aan de maestro. In een nieuw jasje staat LBM ook de komende jaren klaar voor alle muziekverenigingen en muzikanten. Benieuwd wat we voor jou kunnen betekenen? Kijk op lbmblaasmuziek.nl. LBM, toonaangevend in Limburg.